Nou jongens, ik ben dus met Aurahi en we hebben wat lekkers meegenomen. Want wat is een roadtrip zonder snacks? We hebben lekker koffie meegenomen en thee en andere drankjes en hapjes. En ook deze chocoladeletter. Deze heb ik van Yamin gekregen. Het is een chocoladeletter in fristie smaak. En dit schijnt dus een hele hype te zijn. En ja, we gaan hem uitproberen. Yes. Dat ziet er lekker uit. Ik ga dat opsmikkelen. De S van Sadhana, uiteraard. Ja. Oh, hij is echt lekker. Vulling.